You'll Okay. feel that tomorrow. If you like that. That's proper people, that is. Wat denken jullie wel niet, man? Nee. Your eyes. Bomba, auw. Wat denk je? Gaat eens weg, jij, het gloeiende. Bam. En dan doen we boom. Hallo lieve mensen, welkom terug bij Stefans GameTime. Mijn naam is Stefan en vandaag gaan we weer verder met Hogwarts Legacy. In deze aflevering wou ik even een paar side missies doen. We hebben natuurlijk in de laatste aflevering hebben wij ook weer een hele hoop kunnen doen. Maar ja, vandaag gaan wij even weer wat verder met de Friends missies. Oftewel, het zijn side missies, maar het zijn een beetje tussen side missies. Waarbij we dus misschien nieuwe grotten vrij gaan spelen, misschien nieuwe beesten vrij gaan spelen. Ik heb geen flauw idee. Maar vandaag gaan wij meeten met Poppy in het verboden bos. Forbidden Forest. Daar staat ze, dus daar gaan we gewoon even naartoe. Dus ja, we laten gewoon lekker gaan beginnen. Ik ben benieuwd wat vandaag voor ons in petto gaat hebben. Even kijken, we gaan even met de bezem daar naartoe, want je denkt toch niet dat ik daar naartoe ga lopen. Let's go! En vlieg. Bezem is echt weer een mooi stukje sneller, dus daar ben ik wel blij mee. We moeten nog 1 upgrade doen, misschien dat we die vandaag gaan doen. Ik heb geen idee, maar daar gaan we snel achter komen. Maar net hoeveel tijd we gaan hebben voor deze aflevering. Nou, hier is Poppy. I can do this. They will want to help. Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. They'll understand. Once we tell them about the snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. Centaurs are known for being wise. Centaurs don't know any more than the rest of us. Yeah. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. Mijn simply be capuchon honest with them about what we're trying is to do. lekker aan het wiebelen They'll aan de have to zijkant. help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the snidgets, and I'm sure to all be fine. Oké. Mijn audio is heel raar. What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah, I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur, and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Oké. Goed begin. Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. Oké. Aardig. Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden I... snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please, help us find the snidgets before the poachers do. Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand,
must go speak with the herd. Find me after you have done this. Holy, oké. I don't understand. So Neither the do I. moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with snidgets? And why was he so certain about where we could find one? I trust I don't him, I know, guess. But I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. I'll Oké. let you know what I find. Nou, dat is dus nog even afwachten wat daar nog verder uit gaat komen dus. Ik heb namelijk echt geen idee wat daar verder uit komt. Zo, dat was wel even weer een goed begin van de aflevering. Goeiedag. Even kijken, wat gaan we dus nou even doen? Want waarschijnlijk moeten we even op haar wachten. Dus misschien dat we even een andere sidequest pakken in de tussentijd. We kunnen natuurlijk met Sebastian meeten. Of Neddy, outside Hogsmeade. Maar ik denk dat we even een andere side missie gaan doen. We gaan namelijk even bezemracen. Dat is namelijk ook best wel leuk om te doen. Dus dat gaan we even doen. De sky is the limit. En als het goed is krijgen we daarmee onze laatste bezem upgrade. En dan hebben we die ook maar weer klaar. Moeten we wel even helemaal naar onderen toe. Helemaal hier naartoe. Dus we gaan hier even naartoe snel reizen. En zodra ik daar ben, dan kom ik weer bij jullie terug. Tot zometeen. En we zijn aangekomen bij de race. Ik ben heel erg benieuwd I'm over here. wat deze race gaat zijn. Als het goed is heb ik mijn audio nou gefixt, dus dat moet weer klaar wezen. We gaan Hello beginnen. again, Imelda. This course is a bit far from the castle, isn't it? Obviously. Evidently too far for most of our classmates. Pathetic. They should be begging me to keep these trials alive, not running scared. I'm surprised our new 5th year showed up. I suppose I appreciate the effort. That's actually... thank you. I know I can be impatient, but I get frustrated by those who don't take things as seriously as I do. And in my experience, that's everyone. Anyway, don't let it go to your head. Right then, enough chatter. I'm confident I've posted a time you won't be able to beat. Haha, echt wel. We'll soon see how I fare, won't we? I'm ready. Get ready to lose. Ja. Tuurlijk gaan we niet verliezen, tuurlijk gaan we winnen. We gaan die tijd meteen first try beaten. Hoppakee. That wasn't too difficult. Brilliant. Let's go. Oké. Zo, de... Oh, joh. Scherpe bochtjes hier. Oh, die heb ik gemist. Jammer. Time to beat is 2:42:42, dus dat moet lukken, denk ik. Oh. This is going well. Ja, laatste gemist. Nou ja, het is niet anders. Ik ben even echt in hyperfocus op dit moment, want ik wil natuurlijk die race wel meteen first try halen. En het lijkt heel makkelijk het racen, maar het is een beetje raar vliegen. De spatiebalk is omhoog en linker control is omlaag. Maar dan heb je natuurlijk nog je linker muisknop, dat is om te boosten. Die heb ik nu letterlijk de hele tijd ingedrukt. Oh shit. Die heb ik de hele tijd ingedrukt, zodat we dus in ieder geval maximale boost kunnen pakken. De boost is rechts onderin te zien door middel van een gele balk. En elke keer als ik zo'n bolletje pak, dan vult mijn boost weer op, zeg maar. En dan krijg ik als het ware een soort van extra boost. Waardoor je dus net even wat sneller kan. Dus daarom probeer ik zoveel mogelijk van die bolletjes te pakken. Om dus gewoon een wat snellere tijd neer te kunnen zetten. Maar dat valt niet altijd mee. Oh, oké. Dat scheelde niet veel. Oké, we zijn er bijna. Ik zit op 23 van de 29 ringen. Bovenin in het midden te zien.
Oké, die heb ik niet gehaald. Zo, dat is best wel een lange baan ook. Goeiedag. Nou moet ik ook zeggen dat het natuurlijk de laatste baan is als het goed is. Daar is de finish. That wasn't too difficult. Kom op, kom op, kom op. En we hebben hem. Good. We hebben hem meteen first try gehaald. Beste time. Goeiedag. 2:21. Wie sneller kan dan mij? Laat het me weten. Ik ben benieuwd wat jullie tijd is als jullie de race gaan doen. En we zijn weer terug. Nou kunnen we weer met haar praten. That was quite something. Wel is deze... Oh, Impressive mag work ook. today, but don't get too comfortable. I'll be on your heels in no time. Ja, ja. My family's not going to believe the news when I tell them. They're almost as competitive as I am. Almost. It's been fun. It's been fun competing against your records, Imelda. It has been fun. Glad you're here. 5th year. Ik heb een naam. You're an asset to our house. You take Thank care you. of yourself. Oké, dus wij hebben dus de race gewonnen. Kom maar met de melding dat we hem hebben I gehaald. should let Mr. Weeks know that this was his best upgrade yet. Ja, krijgen we geen melding dat we hem hebben gehaald? Helemaal niks? Nou, toe even zeg. Nou oké, dan gaan we dus even naar Hogsmeade toe. Want dan moeten we natuurlijk even deze race, missie, informatie, bladibla even inleveren bij die bezemwinkel. Dus zodra we daar zijn, dan kom ik bij jullie terug. En we zijn aangekomen bij de winkel. En dan ben ik benieuwd wat Elby tegen ons te zeggen heeft. Hello again, Mr. Weeks. I set a new record at the South course. Fantastic! Your broom performed well then? The best upgrade yet. It flew beautifully, incredibly nimble. But with the speeds it now reaches, I can feel the wind catching beneath the seat a bit, preventing it from reaching its full potential. Of course! Should have anticipated that. Exactly the kind of report I've come to expect from you. At last, I think I know what needs to be done for my final upgrade. I Okay. shall look forward to speaking again. I'll be sure to send you an hour when I'm finished. Thank you again for your help. Ben benieuwd wat de volgende Couldn't have done upgrade this without you. voor een effect gaat hebben. Maar goed, die hebben we dus ook weer geklaard. 16 van de 32 hebben we nu done. Het houdt dus in dat we nog 16 side missies in totaal hebben. We hebben nog wel even tijd, dus we gaan kijken wat we onze volgende side missie zouden kunnen doen. Even kijken, we kunnen natuurlijk met Nettie meeten, maar we kunnen dus ook een Unicorn missie doen. We kunnen een Phoenix Rising doen en een Summoner's Court. Laten we die Summoner's Court eens even doen, dat vind ik ook wel grappig om te doen. Dus we gaan even terug naar Hogwarts. En zodra ik bij de missie ben, dan komen we bij jullie terug. Are you familiar with the hamlet of Irondale? It's south of the castle. I think the cave that Doran wanted us to find is near there. Oké. Oké, Poppy deed dus weer een berichtje voor ons. En die heeft waarschijnlijk weer een volgende opdracht zometeen voor ons. Dus ik ben benieuwd wat dat gaat zijn. Maar goed, we gaan nu eerst de Summoner's Court doen. Als het goed is, dit is de derde wedstrijd. Dus ik ben benieuwd of dit ook de laatste gaat zijn. Ik heb geen idee eigenlijk hoeveel er in totaal zullen zijn. Maar dit is match 3, dus de derde wedstrijd. Dus misschien dat er nog een finale is of wat dan ook. Dat zou op zich wel vet zijn. Hello, Grace. What are you doing here? Nice to see you. Thank you again for your help at the lake. I've become quite good at Summoner's Court, and I'm waiting for my next opponent. Oké, I suppose that's you. I suppose so. Shall we begin? tuurlijk. Ja, tuurlijk. I'm game. Ben hier niet voor niks. Let's see what you're made of. Vlees, The botten, pink bloed. smellies will always look upon you as a Daar ben ik van trusted gemaakt. ally and friend. Oké, Akio. Oké, dus als je hem daarop krijgt, krijg je dus 100 punten extra. Dat is op zich wel nice. You didn't see that. Mhm. Je hebt 20 puntjes, dat is niet zoveel. Oké, Akio is deze. En dan wil ik eigenlijk kijken of ik die kan krijgen. Bam! What a remarkable shot. Accio. Nee, je stoot mij eraf zeker. Mislukt. Kijken of we deze erop kunnen krijgen. Die.
Bam, nog een keer 100 punten. Impressive. Akia. En weer gefaald. Jammer dan. Zullen we de volle 300 punten kunnen krijgen met deze? Ik betwijfel het, maar... Accio. Oh, jammer, jammer, jammer. Net niet. Maar goed, hier komt ze toch niet overheen. Well, it appears I've been bested. Niet zo'n beetje ook. 220 punten. Beste puntenscore die ik tot nu toe heb gehad. Goeiedag. Well done! Diving, Summoner's Court. Seems there's nothing you can't do. Good game. You played a good game though, Grace. I did play rather well, didn't I? Nee, Only maar dat one maakt niet uit. student has ever beaten me. She's very good. But if you play the way you did against me, you might stand a chance. Nice, nice. We hebben er weer eentje klaar. Summoner's Court Match 3. All be weeks. I'm truly awed by what we've accomplished. The final broom upgrade is better than even I expected. Stop Nice. by Spintwitches when you can. Oké, dus onze base upgrade is eindelijk done. Dus ik ben benieuwd. We gaan er nou meteen naartoe, want ik wil hem natuurlijk direct ophalen. Even kijken, dus gaan we weer terug naar Hogsmeade. En ja, zodra ik bij de winkel ben, dan komen we bij jullie terug. En we zijn weer terug bij Elby in de winkel. Ik ben benieuwd wat deze upgrade gaat kosten. We hebben het geld, dus geen probleem. Couldn't have perfected the broom upgrades without your help. As I have a always, special I prize have for a you. Special prize for you. Ja, inderdaad, as always. Je hebt altijd een What are we speciale looking for prijs. today? Oeh, 7.500. Tuurlijk, gaan we gewoon kopen. I truly enjoyed working with you. Thank you for believing in me. Dat was als het goed is de laatste upgrade die we dan ook hebben. Als het goed is onze base nu helemaal Thanks for gemaxt. stopping by. Hope to see you again. Dat denk ik niet, want je hebt niks meer van mij, dus doei. Ja, dat is als het goed is onze laatste. Dan gaan we meteen even controleren natuurlijk. Even kijken, gaan we even naar onze de gear. Ja, we hebben nu alle 3. Kijken of we ook... ja, dat is alles. Meer kunnen we niet doen voor de base. Dus die hebben we dus helemaal gemaxt nu. Collections, hier staat voor de rest ook niks meer bij daarover. Dus ja, dat hebben we allemaal klaar. Gaan we nog even naar de quest toe. We hebben nog steeds tijd. Ja, welke zullen we eens even gaan doen? Laten we nog eens even eentje van deze gaan doen. Laten we even gaan meeten met... we zijn nu toch in Hogsmeade, dus laten we gewoon lekker met Nettie gaan meeten. Die is buiten Hogsmeade. Dus dat gaan we nou even doen. Even kijken waar precies zij is. Zij is... Ja, precies buiten Hogsmeade. Dus daar gaan we nou even naartoe. Kunnen we even lekker nog genieten van Hogsmeade zodra we hier... of zolang we hier nog even doorheen lopen. Mooie winterse kerstsfeer allemaal. Heerlijk. Ja, het blijft echt genoeg. Ja, ik heb het nu al 1000 keer gezegd misschien, maar dit is gewoon nog steeds een geweldige game. Hoe het eruit ziet grafisch, de effecten. Freaking nice. Oké, we zijn er. We moeten even wachten op haar. Are you ready to put an end to Harlow? Natuurlijk. En talk. I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with Wat each een of them namen. while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Ja, I'll speak. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Ja, gaan we doen. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Dat zou handig zijn inderdaad, ja. Oké, we hebben dus 1, 2, 3 personen met wie we moeten praten. We beginnen gewoon met ja, de desbezijnde lijkt mij gewoon. Dus daar gaan we nog even naartoe wandelen. En die is... Nou, daar kan ik nog geen afstand van zien, dus die is waarschijnlijk te ver. Oké, deze is 40 meter verderop. Hier binnen. Dus daar gaan we even mee praten. Sesam open nu. Waar is de trap? Waar is de trap? Oh, hier is de trap. Mrs. Rabe should be nearby. Ja, dat klopt. Die is hierboven. En daar staat ze al. Oh, Isco, what have I done? Goeie vraag. Vertel maar aan mij. Mrs. Rabe,
I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. I'm a security Harlow guard. approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. No. Does the note confirm kidnapping? Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it possibly mean? Van alles. Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isco's pride and joy. He would never have let that happen. Ja, mensen doen gekke dingen als ze een beetje vreemd in hun huid zitten misschien. Have you Maar helped Harlow since kan your allemaal. husband was taken? No, I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. Why wouldn't Harlow extort your husband? Isco's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the bank. He could do nothing for Harlow. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. Dat klopt, ja. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Komt goed, komt Here's goed. the note I received. You must be careful as well. Nee, Please don't put yourself in danger. mijn middle name is Danger, dus geen probleem. Woordjes, lettertjes en woordjes. Let's go. Some evidence worth hanging on to. Ja, naar beneden. I hope it's not too late. Oké, dan hebben we dus nog twee Now, personen met wie we find moeten Mr. praten. Bickle's other two friends. En die tweede, die zit daar. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. Please tell me you didn't take it. Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir. Zijn I'd like gezicht to ziet er help. veel te jong uit ten opzichte van zijn I stem. spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right. Nou, hij ziet er echt uit als hij jaar 17 of zo, 16, 17 en hij praat als iemand van in de I know 40. Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when, you know... Reading a ...to the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What does he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Dat ken ik. I met Mr. Hill the day of the troll attack. He was kind to me. Why don't you just tell him? He's a lovely man. But when it comes to Rosie, I fear he loses all perspective. He'd see this as a grave betrayal. I'd lose my job instantly, and Rosie as well.
What have you been doing to keep the extortion a secret? Well, as I mentioned, creative bookkeeping. And I've also been trying to cover the costs with my own savings, but I'm running out of money. Of course, none of this bodes well for my efforts to improve my circumstances and be worthy of Rosie. Could you give me a bit more detail about the note? That might help me to identify it should I come across it. It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. Oké. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. Geen probleem. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. Oké, helemaal goed. Dan hebben we die ook gehad. Dan hebben we nog één persoon... Raymond. Dan hebben we nog één persoon met wie we moeten praten. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. En die zit een kleine 60 meter die kant op. Dus dan gaan we daar nog even naartoe. En even kijken, maar over de bruggetje heen. Agabus Filbert must be around here somewhere. Ja, daar staat hij. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. You may not. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. Oh, you do said tell. that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. Zo. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. I will. Harlow does not like people talking, as you already know. Dat klopt. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Oké, dan gaan we dus nou weer terug naar Nettie en kijken of zij misschien wat informatie heeft gevonden. Wij hebben ons best gedaan. Wij hebben in principe alle informatie nu verzameld die we kunnen verzamelen. Dus ik hoop dat wij ook snel in actie kunnen komen nou om gewoon deze zaak een beetje tot een goed einde te brengen natuurlijk. En dat wij natuurlijk Rookwood en Harlow kunnen aanpakken. Maar goed, dat komt vast wel goed. Een kleine 90 meter nog en dan kunnen wij dus weer met Nettie praten. Deze brug is ook geniaal. Zo mooi gedaan dit. Even kijken, en daar moet ze staan, 40 meter verderop. Nou, dan gaan we kijken of hier nog wat verder uitkomt en of we misschien meteen actie... She said she was going to the Hog's Head. Dan Perhaps kunnen we I'll daar find her naartoe. there. Oké, dan kunnen we weer terug. Maar ik ben benieuwd of zij wat meer heeft voor ons. En dat wij dat misschien met deze missie wel ten einde kunnen brengen. Hè? Maar ik heb geen idee. Ik heb echt geen idee. We moeten maar even afwachten natuurlijk. Zoveel leven hier. Zoveel mooie dingen te zien. Oh. Natty must be around here Ik zou het erg jammer vinden wanneer de game uit is, maar ja. Natty's wand. Dat is niet goed. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. Revelio! Ja, dat probeerde ik net al, maar... Kijk, hier gaan voetstappen. Natty must have been taken this way.
Voor mij is hij hier naar binnen gebracht, ja. Aswinder's hideout, let's go! Oké, we zijn binnen. There must be another way forward. Ja, ik zie daar 2 dingen die we kunnen aantrekken. En dan zou waarschijnlijk dan die middelste wel open gaan. Even kijken wat daar nog was. En die is dicht. Daar kunnen we dus niks. En dan moet ik het even accio, hè? En dan die. Die moet helemaal naar voren dan dus. A hidden door. Zo. Natty must have been taken this way. I need to find her Oké, quickly. hier zijn dus nog kistjes. Kijken of hier nog verder wat dingen zijn. Lijkt er niet op. Daar nog. Revelio. Oké, daar zijn 1, 2, 3, 4 vijanden. Oké. Oké, daar zijn ze dus. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here. Oké. You'll feel that tomorrow. If you like that. That's proper people, that is. Wat denken jullie wel niet, man? Nee. Your eyes. Bomba, auw. Wat denk je? Gaat eens weg, jij, het gloeiende. Bam. En dan doen we boom. Dat was hem. Daar staat er nog eentje, maar... How delightful. Wat denk je? Doei. Oké, nou, hebben we dat ook wel weer gedaan. Goeiedag, wat een gevecht weer hier. Ben ik wel blij mee dat de gevechten wel steeds iets moeilijker worden. Want anders werd het wel een hele makkelijke bedoeling natuurlijk. Daar zijn nog 2 kisten, hieronder is nog een kistje. Dus we gaan alles even weer lekker verzamelen hier. Ongelooflijk vreemd gedaan dit. Maar goed. Oké. Oh, dit is een of andere... bijna een puzzelruimte hier. Oké, daar staat een kistje achter die muur. Wat? Nee, ik weet niet wat voor geluid hij maakte, maar dat... Oké. Wat hebben we hier? Mooie afgelegen verstopte plek. Een kistje. En daar hebben we ook nog een rooster. Daar staan nog een paar van die Aswinders. Daar is nog een kist boven. We gaan eerst even hier langs. Als je mij er doorheen wil laten. Oké, de kist die staat daar. Maar hoe gaan we daar komen dan? Want daar kunnen we omhoog. Laten we dat eerst maar eens even gaan doen dan. We should speak to her again. Kiekeboe. Hoppa. Cast my eyes closer. Doei. Revelio. Oké. Dan hebben we dat ook weer gehad hier. Voor mij zijn al die Aswinders hier nu weg namelijk. Toch? Lijkt niks meer te zijn hier. Oké, dat is de deur waar we doorheen moeten. Dus daar gaan we nog niet doorheen. Want ik wil eerst alles hier even verzamelen natuurlijk. En daar hebben we ook nog een kist. Daar hebben we ook nog een kist. Legendary kist. Nice. Oké, dan hebben we daarboven hebben we nog. Die gaan we nog even meenemen. Oh. Dat is die. En deze. Oh, woordjes, lettertjes en woordjes. En het is een roze brief met de RH. Dus dat is die brief waarover werd gesproken. Otto Dibble's love letter from Rosie. Precies. He wanted me to destroy this if I found it. Ja.
Oké, deze, nog meer woordjes, lettertjes en woordjes. That was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. En hier nog een verzamelkist. Nou, hier, oh, je allemachtig, wat een hoop kisten hier. Vind je niet erg? Revelio. Nou, hier hebben we ook nog wat. Hebben we nou alles hier dan? Want ongelooflijk, het is een hoop hier. Even kijken, volgens mij hebben we nu... Ja, we hebben alles wel hier. Oké, dan gaan we dus nou naar boven toe. Dan gaan we door die deur in en dan kunnen we kijken of we Nettie kunnen bevrijden. Natty must be here somewhere. Ja. Hier even checken. You found us. I knew you would realize I had left my wand for you. Speak to Mr. Rabe. He will tell you what you need to do. Revelio. Nou, ik denk niet dat ik op een stoel moet staan. Laat me nog eens af, dank u. Aloha Mora. Aloha Mora, dat gaan we dus doen. Daar zit hij. En die zit daar. Hoppa. Helemaal goed. Revelio. En verder hebben we hier helemaal niks. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. True, true. Oké, niks aan de hand dus. Revelio. Nice, zit er nog wat in die Thank you, Mr. gevangeniscelletjes? Nee, helemaal niks volgens mij. And thank you, my friend. Nee. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Is het zo? Very well. But be careful. Thank you, my young friends. En weg. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. Revelio. Dat gaan ze zeker. Oké, kom maar Ijswinders. Kom dan. Kom maar. Ik is niet bang voor jullie. Ja, kom maar. Oh, ik heb tegen de muur aan. Het is erg stil. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for Once and for all. En we zijn buiten. Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Tuurlijk. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. Nee joh. I must insist that you leave them to us. Nope. We shall have no further discussion on this.
Nee, inderdaad geen That's verdere right. discussie, want wij You nemen may actie. wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Nee, ga. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. We sure will. Bam, we hebben er weer eentje klaar. Kijken of we nog brieven krijgen. Nee, geen verdere notities. Helemaal niks. Dan denk ik dat dit weer een mooi moment is om deze aflevering ten einde te brengen. We hebben weer een hele hoop kunnen doen. We hebben best wel wat side missies gedaan natuurlijk. We hebben natuurlijk net die kunnen redden. En we zijn wat meer te weten gekomen. Ik dacht even dat er weer een brief werd. Maar goed, we zijn wat meer te weten gekomen natuurlijk over de Ashwinders. En over hoe dat een beetje in elkaar steekt. Dat ze dus inderdaad mensen aan het blackmailen zijn. En dat gaan we natuurlijk echt tegenwerken. Want dat kan gewoon niet. Daar gaan wij echt even een stokje voor steken natuurlijk. Maar dat gaan we waarschijnlijk doen in de volgende aflevering. Voor nu wil ik jullie weer heel erg gaan bedanken voor het kijken van deze aflevering. Vergeet natuurlijk niet om te liken. Vergeet niet om te abonneren. En kijk ook even onder in de video-omschrijving natuurlijk voor mijn linktree. Naar al mijn socials natuurlijk. De community Discord. En als je zelf game suggesties hebt, kun je die er ook achterlaten. Een beetje kanaalfeedback is ook altijd welkom. Maar nogmaals heel erg bedankt voor het kijken, lieve mensen. En ik zie jullie in de volgende. Tot ziens.